Ik bedoel, de kids overal wel kunnen Frans slagen. Dat is het, ja. Dat is het. Maar ik ben het overpad soms een beetje meug. Soms heb ik ook een zinnig hun. Het holles. Ik heb er niet gewoon vanavond nog zo'n piratenfestijn metnemen of zo. Oh, dat moet kennen. Wat dacht je nou werkelijk dat die Chinezen het verschil horen tussen Jannes en Jacques Brel? Nee, die zijn al lang, die Chinese worties, die zijn al lang blij dat ze eens naar die piratenmuziek en luisteren. Dat vinden ze schwander als de schoonste Franse chanson. Oh, dat liep me eens heerlijk. En de avond zong er Tim en de kiek. Oh, maar goed, wij zo, zij gelooft in mij en de vlieger en het waren allemaal. Oh, geloof en de vlieger. Werd er soms weer dat gezongen, hè, de vlieger. André Hazes, ja. En het is nu 2016, hè. Een André Hazes, joh. 60 jaar André Hazes. Ik zie u terugtellen, is er dan, nee, is er nu ten 51 geboren. Tel er 60 jaar op, kunnen ze niet op 2016. Nee, maar hij was 5 jaar weer begoos als artiest in de Jordaan. Die tante Leen en Johnny Jordaan te zingen. Dus het is 60 jaar geleden dat André Hazes begoos als artiest. Daarom hebben ze in de Music Heineken Hall geweldige optredens gepland voor Nederlandse artiesten Hazes zingen. Dat doen we er nog te mogen, want Autumn zingt Hazes. Dus, je krijgt dadelijk van die meisjes allemaal zo'n stikje in de eind. Nee, dat is om met de zwijgen in om te roken. Is ook geen Chinees uitstekje. Als je dadelijk het poort zit bewegen met de stik in de lucht, dan gaat op de jug ook in de lucht. Autumn zingt Hazes. Dus wat ik